Vandaag komen wij als Omroep ZVL een kijkje nemen bij het cultureel evenement Hulster Vesting. Waarbij wij als stad vieren dat we een hele mooie vestingstad zijn. En dit delen met de bevolking in en rondom Hulst. Wat zien jullie er leuk uit? Marleen, vind je dit wel een leuk feestje? Ja hoor, heel goed. En Bianca, gaan jullie dagelijks ook zo gekleed? Nee hoor, dat niet. Maar we zitten wel in die spirit elke dag. En ter ere van wat, Lies, zijn jullie zo gekleed? Nou, wij komen hier dansen met Petra's Dancework. Oh, Petra, wauw. Kun je me daar iets over vertellen? Jazeker, ik ben Petra van Dancework en ik verzorg de leukste groepslessen en de leukste activiteiten op evenementen. That's me! Ja! En deze dames gaan allemaal helemaal los. Angela, ga je vandaag ook een danspasje zetten dan? Ja, natuurlijk. En ik hoop dat jij ook een danspasje meedoet. Ja, oh, nou ja, ik zit helaas met een blessure. Maar Kira, ik denk dat jij de show gaat stelen vandaag, of niet? Zeker weten. En zeker met heel veel energie voor het team, voor iedereen. Dankjewel dames, heel veel plezier! Yay! Mathieu Warrens, een van de organisatoren van de stichting Hulster Vesting en van de Vestingstedenfeesten. Mag ik vragen, wat gebeurt er allemaal tijdens zo'n organisatie? Nou, we zijn natuurlijk een heel weekend vestingfeesten hebben we. We zijn vrijdagavond begonnen met een heerlijke feestavond. En nu staan we aan het begin van een sportieve middag die straks van start gaat om 12:30 met de dikke bandenrace die voor het eerst aangevuld is in de Pagader Run, Bike, Walk. Allemaal kids tot pak een beetje een jaar of 12 die heerlijk op de dikke bandjes rond de Basiliek van Hulst gaan fietsen. Over 2 rondjes, 3 rondjes, 4 rondjes tot 7 rondjes. En daarna gaan we verder met de Pagader Run voor de jeugd, ook tot 12 jaar. En die gaan 1 rondje of 2 rond de Basiliek, dus dat is 400 of 800 meter. Daarna hebben we de heerlijke huldigingen met al dat kleine spul. Klinkt een hoop organisatie. Mag ik vragen hoeveel werk steken jullie er ongeveer in en hoe gaat het in zijn werk? Nou, we gaan meestal na de vestingfeesten de afgelopen editie evalueren. Dat gebeurt meestal in de maand nadien. En dan beginnen we zo richting eind van het jaar te denken aan het nieuwe programma voor de volgende jaar. Nou, leuk om te horen en veel plezier vandaag. Ik ga je met rust laten, want ik denk dat je aan de bak mag. Ja, we gaan eraan beginnen. Dankjewel, jullie ook veel plezier. 5, 4, 3, 2, 1. Phil, Nelis en Marianne. Jullie zijn hier eigenlijk met z'n allen om deel te nemen met jonge mannen aan de dikke bandenrace. Ik zag papa heel hard meerennen. Ja, het was spannend. Eentje had fobie, dus fear of being involved. En de andere ging als een speer en viel dan 10 meter van de start op zijn knieën. Hadden jullie de taken verdeeld? Nee, slecht voorbereid denk ik. Slecht voorbereid. Maar goed, hij viel, dus ja, dan ga je troosten. Hè? Maar hij durfde door te gaan en toen is hij meegerend. En toen dat jullie het zagen, er komt een dikke bandenrace, dachten jullie, ja, daar gaan we voor inschrijven? Nou, het was eigenlijk nogal spontaan gegaan. Want ik was het eigenlijk niet per se van plan. En toen dacht ik vanochtend, oh lekker weer, ze hadden er zin in, we gaan ervoor. Oké, nou heel veel plezier. Ja, dankjewel, dankjewel. Dankjewel. 5, 4, 3, 2, 1, start hem maar!
Monique de Bruin van Stichting Hulster Vesting. Monique, Hulst en Pagadders. Kun jij mij daar iets over uitleggen? Ja, natuurlijk. Pagadders, dat zijn kleine deugnietjes. Die hebben we hier in Hulst genoeg. Maar uiteindelijk zijn het de kleine beeldjes die in de stad staan. Met de pagaddertjes die het verhaal vertellen van de geschiedenis van Hulst. Met name de 80-jarige oorlog. En voor kinderen is het dan ook gewoon leuk om bijvoorbeeld de speurtocht van de pagadders te doen. En dan meteen gaan ze mee wandelen met papa en mama. En ze worden ook nog wel wijzer over de geschiedenis. Oké, en een pagadder, ik denk gelijk klein, klopt dat? Dat klopt, hè? Dat waren kleine Spaanse soldaatjes, zo gaat het verhaal. Die waren te klein om te helpen vechten. En die moesten onder andere de soldij ophalen voor de soldaten. En die konden in de kleine pagaddertorens die je in Hulst ziet, die paraplu-vormige torens, dat noemen ze ook pagaddertorens. Het zijn eigenlijk refugia, toevluchtsoorden. Maar ze noemen dat ook pagaddertorens. En dat komt eigenlijk uit Antwerpen. Daar noemen ze dat ook zo. Dus wij hebben dat eigenlijk een beetje... En dan even inzoomend op de pagadderin. Die is vandaag. Is er veel animo? Ja, er is zeker veel animo. Er zijn echt voor die run zijn zo 500 inschrijvingen. En er zijn ook voor de wandeltocht en de run samen eigenlijk alles bij elkaar, zo 500. Dus wij vinden dat voor Hulst een leuk aantal. Nou, spannend allemaal. Nou, dan wil ik je in ieder geval heel veel plezier wensen vandaag. Ja, natuurlijk. 5, 4, 3, 2, 1, start hem aan! Sabine, Jeroen, Belle en Bibi. Het is vandaag feest. Gaan jullie ook een beetje feest vieren? Ja, we gaan een beetje feest vieren, maar we gaan vooral ook sporten vandaag. Oh, sporten? Gaan jullie sportief doen, dames? Ja, En wat gaan jullie dan doen? rennen. Rennen. En doet papa ook mee? Nee, papa is coach vandaag. Oké. Jij mag ze daarna opvangen met een flesje water. Een banaantje. Ja. En doen jullie wel vaker aan rensport mee? Ja hoor, we gaan vaak een beetje zo atletiek doen. En hockey. Maar dat hoort er niet echt bij misschien, maar vooral atletiek doen ze ook allebei. Oké. En jullie komen ook zelf uit Hulst? Ja, we komen uit Hulst. Dus dat is lekker makkelijk om hier in Hulst rond de kerk een rondje te rennen. En wat vinden jullie het leukste van de vestingstedenfeesten? Rennen. Het rennen. Dus een sportieve familie uit Hulst. Veel plezier met het rennen. Papa vangt ze goed op. En dames winnen, hè? Ja. Ga je winnen? Ja. Yes, dankjewel. 5, 4, 3, 2, 1, starten! Wat vindt u het leukste aan dit feest? Nou, dit eigenlijk ook voor die kinders, dat er allemaal georganiseerd wordt. Hè? Dat vinden wij wel leuk. En ik zag net, Hulst doet eigenlijk best veel. Hè? Ja, daar genieten wij wel van. Als echte Hulstenaren. Ik hoor het hier, echt Hulsterse bewoners. Al heel jullie leven? Ja, eigenlijk wel, ja. Met de studie ben ik wel eventjes uit geweest. Dus naar Hilversum heb ik gewerkt bij de tv ook. Ja, en dan teruggekomen voor de liefde naar Hulst. Dus ik ben toch gebleven. Nou ja, heel veel plezier nog vandaag. Ik zou zeggen, geniet ervan. Dankjewel, heel erg dankjewel. 5, 4, 3, 2, 1, go!
jij hebt meegedaan aan de Pagadderrun. Vond je het leuk? Ja, erg leuk. Heb je gewonnen? Nee, dat helaas niet. En doe je heel vaker aan rensport mee? Ja. En kun je een voorbeeld noemen waar je aan meedoet? Soms dan de 1000 meter op wedstrijden. Oké, en het is vandaag feest in Hulst. Kom je vaker in Hulst? Ik woon in Hulst. Oh, dus jij bent een echte Hulstense. Jij kent de vestingstedenfeesten wel? Ja. Dus je komt hier wel. En wat ga je nog allemaal doen vandaag? Ik denk lekker uitrusten. Ja, want je hebt hard gerend, ik zag het. Nou, ga maar lekker uitrusten, Lente. Dankjewel. Doei. Doeg. Hey Tibe, jij ziet er wel uit of dat jij heel hard kan rennen. Ja. Heb je dat ook gedaan vandaag? Ik deed mijn best, ja. En weet je hoeveelste dat je bent geworden? Ik ben eerste geworden. Kijk, Tibe. En kom jij uit Hulst, Tibe? Ja, ik kom uit Hulst. Doe je hier wel vaker joggen? Ja, dat is mijn sport. Oh, en kun je een voorbeeld nemen waar je dan gaat rennen? Ik ga of op de atletiekbaan of op de liniedijk of op de Kleefse bossen, van alles. Kijk, een echte Hulstenaar hoor ik. Nou ja, gefeliciteerd met je mooie overwinningen, Tibe. Dankjewel. En veel plezier nog. Ja, dankjewel. Yes. Hi Nikita, je hebt meegedaan aan de run, zie ik, aan de Pagadderrun. Ja. Vond je het leuk? Ja. En doe je wel vaker ook aan rensport mee? Ja. En kom jij uit Hulst of kom je ergens anders vandaan? Ik kom uit Terneuzen. Kom jij voor het feestje hier naar Hulst toe dan? Ja. En heb je hier ook vriendjes en vriendinnetjes die meedoen? Nee. Ben je vandaag met je mama hier? Ja, en met mijn vader. En met je vader. Ga je nog iets leuks doen vandaag? Nee. Er zijn nog eens van alles te doen vandaag, hè? Ja, dat klopt. Misschien kun je je ouders wel overhalen om nog iets langer te blijven. Ja, dat is wel leuk. Nou, veel plezier, hè? Dankjewel. Lucien en Lisette van der Plassen. Jullie zijn vandaag ook een kijkje komen nemen. Wat vinden jullie ervan? Leuk, leuk. De bedrijvigheid hier in Hulst. We hoorden de muziek en de dingen al thuis. Dus we gaan eens kijken wat er te doen is. Dus ik heb begrepen dat jullie ondertussen 2 jaar in Hulst woonzaam zijn. 2 jaar en een half. Bevalt het een beetje? Maar ja, ben je stil, ben je rustig. Onder andere rustig. En zo'n feest, 3 dagen. Wat vinden jullie het leukste van dit feest? Ja, het leukst. De kindertjes bezig zien. Vind ik wel leuk, ja. Heel veel plezier nog. Hoi. Dit was de dikke bandenrace en daarna de Pagadderrun. Ik heb ook een medaille gekregen, maar ik heb niet meegelopen. Maar we hebben wel heel veel mensen in beeld gebracht die wel meegelopen hebben. Ik zou zeggen, blijf kijken en tot de volgende keer.